wat is het dan genieten in zo'n kampioenskeuring oudere hengsten? Allemaal iconen, iedereen heeft zijn eigen favoriet. En ja, wij mogen dan bepalen welke 2 hengsten wij overhouden. En dat zijn Johannes en Mathies. Ik ga eerst de reservekampioen bekendmaken. Of zal ik eerst de kampioen bekendmaken? Maakt niet uit. Het is een rubriek met paarden die veel duurzaamheid tonen. Paarden die heel veel rasuitstraling hebben. Die goed stappen en in draf net even wat extra's laten zien. Ik houd u niet langer in spanning. Hij is vandaag al preferent geworden. Hij wordt vandaag kampioen. En een hele mooie reservekampioen in Mathies 504. Die zich weer heeft gerevancheerd. En die een hele mooie comeback maakt. Gefeliciteerd. Kampioen Johannes 484. Reservekampioen Mathies 504. Voorzitter komt er al aan. Fokkers-eigenaren komt erbij. Johannes 484. Preferent triple A. Gefokt bij de heer Bakker in Detschum. De heer Boot en de Vini Akkema, de eigenaren. Johannes 484, de zoon van Janne 454. Kampioen hengstenkeuring, oude hengsten 2025. Frank Fokkens, dames en heren, onze voorzitter. En Merle Slagers, voorzitter van Jong KFPS, ere hier. Naar al die mensen achter deze hengsten. Wat mooi. Dit zijn niet zomaar momenten, dames en heren. Hier werk je naartoe. Je komt bij de presentatie van de hengstok vakmanschap aan te pas. Felicitaties van de voorzitter en de voorzitter Jong KFPS en natuurlijk de hengstenkeuringscommissie, de juryleden. Kampioen opnieuw, oude hengsten. Johannes 484. Op de dag dat hij gehuldigd is als preferente hengst. 14 jaar. Een prachtige reservekampioen Mathies 504. Gefokt door Stan Derksen. Was bij het KFPS jonge fokker van het jaar. Bezit van de gebroeders van Manen in Ede. Hier komt alles weer op zijn plaats. Ja, even tijd aan de fotografen, dames en heren. Prachtig. Even de plaatjes. Bij de hengsten keren nog een keer terug straks in het algemeen kampioenschap. Hadden gezet door Frank Fokkens en Merle Slagers. Feliciteren elkaar nog even. Dan stel ik voor dat we in de laatste plaatjes gemaakt zijn. Nog 1 ereronde eraan vastlopen met de kampioen en de reservekampioen. Are we ready? Fokkers, eigenaren, kom even een beetje naar het midden hier, zou ik zeggen.
En gaat firma Koopmans de prachtige muziek achter zetten. Wat een strijd. Wat een kampioen, wat een reservekampioen. Daar komen ze nog één keer. Johannes 484, Mathies 504. En de mensen gaan staan. Mooi! Ja, ze komen nog een keer terug.